Dit is een kattenpak. En die heb ik gedragen bij de Heldendag. In een psychiatrische inrichting. Dan zijn de cliënten die worden dan held gemaakt, zeg maar. En toen kwam ik als kattenheld. Wat een boel katten hier. Ja, leuk hè? Dit is mijn kattenkunstcafé. Hier kunnen mensen bijvoorbeeld thee en koffie komen drinken. En dan kunnen ze ook iets doen, iets maken. Ik ben een handwerkster, maar van oorsprong ben ik BHV-instructeur. Nou, en toen ben ik, om eigenlijk die stress kwijt te raken van dat werk, ging ik allemaal naaldvakken doen. En toen ben ik ook een beetje gaan handwerken. En omdat ik zoveel spullen kreeg, dacht ik bij mezelf, ja, maar het is ook leuk om andere mensen daarvan te laten genieten. Dus toen dacht ik, ik ga een kattencafé beginnen. En waarom dan katten? Ja, ik ben gek op katten. Dit is Berentina. Dat is mijn Maine Coon. Die heb ik voor mijn verjaardag gekregen van mijn man. Kijk, dit is Loli. En Loli die is... rustig maar, het is goed. Loli is hiernaast geboren, buiten in de natuur. En toen heb ik haar gevangen, toen ze ongeveer 6 weken was. En sindsdien is ze altijd bij me. Ja, het zijn hele bijzondere dieren, want er zijn mensen die eigenlijk helemaal geen kat hebben en die het toch leuk vinden om bij een kat te zijn. En daarvoor heb ik 2 katten hier en een robotkat. Waar is die robotkat? Ja, die zal ik eens even laten zien. Hier is mijn robotkat. Dit is Bea. En daarom heet het ook Kattenkunstcafé Bea. En je kan hem aanzetten. En dan gaat hij weer reageren op je. Zet ik hem even neer. Zie je? En het is echt voor mensen die bijvoorbeeld bang zijn van een kat. Ik heb bij een instelling gewerkt, daar waren mensen bang voor echte dieren. En als ze dan toch met zo'n kat kunnen knuffelen, zeg maar, dan hebben ze toch een beetje het gevoel van blijdschap. Want ja, de noradrenaline, ik weet niet of je dat weet, die wordt leuker voor jezelf als je met een kat speelt. Dus daar krijg je echt een blij gevoel van. De noradrenaline? Noradrenaline in je hersenen. Ja, dus dat vinden mensen altijd fijn en dan worden ze vrolijker van en dan gaan ze hier vrolijk weg. Ik vind het heel belangrijk dat mensen een beetje positief benaderd worden en ook een positief zelfbeeld hebben. En dat mensen blij zijn dat ze leuke dingen doen. Wil je ook graag mensen helpen? Ja, heel graag. Ja, dat vind ik hartstikke belangrijk om mensen te helpen. En ik doe ook eigenlijk vaak de knutselmiddagen doe ik allemaal gratis, want heel veel mensen hebben geen geld. En dan vind ik dat wel leuk om lekker te knutselen met mensen. En ik heb genoeg spullen, dus dat kan altijd. En waarom is het voor jou zo belangrijk om mensen te helpen? Nou ja, ik heb zelf, heel jong ben ik mijn ouders verloren. En toen ben ik eigenlijk niet zo goed geholpen. Dan moest ik steeds zelf alles uitzoeken. En daarom wil ik graag mensen helpen. Ik ben echt een mensenmens, ja. En ik heb 20 jaar in een baaiers gewerkt. Dus dan zie je ook de mensen die eigenlijk onderaan de maatschappij staan. En dan vind ik heel belangrijk dat die mensen een beetje opbeurend blij zijn met het leven. En dat ze toch die tijd die ze daar moeten zitten toch een beetje leuk doorkomen. Dat is echt wel wat hoor, zoals een kattencafé. Ja, dat klopt. Ja. Maar ja, het is wel belangrijk dat ook daar mensen zijn die om andere mensen denken. Ja, ik heb ook kattenballetjes gemaakt, zie je het? Vind ik ook leuk. Zie je, verschillende soorten balletjes. En ik ben nou een beetje bezig het optuigen, maar ik ben natuurlijk wel ook voor Sinterklaas, hè? Dat vind ik ook belangrijk. Kattenkerstboom. Zie je, kattenkerstboom. En hier zit hier ook een kat in, zie je het? Dan moeten dan zijn snorhaartjes nog opgetekend worden. En zo ben je lekker bezig, altijd. En hier heb ik ook nog een hele speciale plek. Als mensen komen en ze zijn hun kat verloren, dan kunnen ze hier een kaars aansteken. En dan kunnen mensen hier hun eigen kat gedenken. En dan kan je een gedicht opnoemen of... soms willen mensen een klein stukje van hun kat vertellen. Nou, dan doen we dat hier. Ik ben ook hulp bij de kat in nood. We hebben laatst een katje hier gevangen in een kattenkooi.
Dat was ook zo'n heel klein katje. En toen hadden we gelukkig ook al gelijk een opvanghuis waar die terecht kon. Dus nou, dat was hartstikke mooi. Ja. Jo bent echt altijd aan het helpen. Ja, met katten, hè. Als het maar met katten te maken heeft. En mensen met een beperking. Vind ik ook belangrijk. Eigenlijk de onderkant van de maatschappij vind ik heel belangrijk om daar iets voor te betekenen. En wanneer kan mensen langskomen in het kattencafé? Als ze me bellen. Ik ben een besloten club, dus als ze me bellen en ze zeggen... nou, we willen met 3, 4 mensen iets doen, dan kan dat altijd.